Nou jongens, goed vastgelegd, maar we gaan nu springen. Springen? Nee, niet springen. We gaan de boot springen. Springen doe je bij een aanleg om te voorkomen dat een boot vooruit of achteruit gaat. We hebben een achterland vast nodig. En omdat er geen paaltje is, gebruiken we een meerpen. We stoppen de meerpen hier in de grond. Doen we het landvaartje er doorheen. En dan trekken we een beetje aan. Onze boot ligt met de neus in de wind. Met deze achterspring zorgen we ervoor dat de boot niet naar achteren gaat. Goed gedaan jongens, high five.